Even het spootje zetten, lieve. Ja. Dit is Jan Venke. Na een carrière van ruim 20 jaar bij Bekaert schoolde hij zich om tot verpleger. Nu is hij hoofdverpleger in het woonzorgcentrum Het Park in Neeroeteren. Jan is sinds kort ook zorgambassadeur. Een zorgambassadeur is iemand die wat instaat voor de promotie van de beroepen in de zorgsector. En promotie, dat is eigenlijk meer een positief daglicht stellen van de zorgberoepen. En dat is naar iedereen toe, maar specifiek dan naar werkzoekenden en ook naar studenten. Zodanig dat zowel de werkzoekenden als studenten een bewuste keuze kunnen maken om een stap te zetten naar de zorgsector. Dat is het poeiertje. Je bent je dagelijks mee bezig. Je moet constant een positieve uitstraling hebben over het zorgberoep. Maar dan ook specifiek kun je ook bijvoorbeeld het Zorgfestival, daar hebben we aan meegewerkt. Dus daar kwamen mensen werkzoekend, daar kwamen ook zowel studenten. En ja, daar hebben we kunnen uitleggen wat werken in de zorgsector, wat dat inhoudt en wat eigenlijk de positieve punten daarvan zijn. Het zorgambassadeurschap is een van de pijlers van het project Future Proof for Cure and Care. Dit is een euregionaal project om zorgberoepen aantrekkelijker te maken en de kloof tussen vraag en aanbod te dichten. In Maastricht werden begin deze maand de resultaten bekendgemaakt. Dus er zijn 27 partners die elkaar hebben gevonden, afkomstig uit de zorginstellingen, de ziekenhuizen, de onderwijsinstellingen, de kennisinstellingen. En de bedoeling is om een goede kwalitatieve instroom te hebben in de zorg. Namelijk de mensen een kwalitatief hoogstaande zorg te kunnen aanbieden. Dat wordt gefinancierd vanuit Europese programma's, dus vanuit de regio Maas-Rijn. Maar belangrijk is ook dat wij vanuit de provincie Limburg een belangrijke provinciale cofinanciering op tafel hebben gelegd. Het project heeft geleid tot de ontwikkeling van een euregionaal ZAL-model. We hebben via het Europees project een model uitgewerkt, het ZAL-model. En daar hebben we eigenlijk geprobeerd de diverse zorgberoepen over de grenzen heen te vergelijken. Dat gaat van zorgkundige tot master in de verpleegkunde. De bedoeling is van een tool aan te bieden aan de werknemers, maar ook aan de werkgevers. Aan de werknemers op de eerste plaats, zodanig dat men weet van kijk, het begrip verzorger. Wat betekent dit over de grens in Nederlands-Limburg? Wat betekent dit in Luik en wat betekent dit in Belgisch-Limburg? Want wij moeten vaststellen dat kwalificaties als dusdanig wel eens dikwijls anders benoemd worden over de grenzen heen. Wat heeft ons dat opgeleverd? Wij hebben een document ontvangen waarvan wij alle rankings kunnen krijgen van de verschillende diploma's. Dat wil zeggen, een zorgkundige in België kunnen vergelijken met een zorgkundige in Nederland en in Duitsland. Opleiding en bijscholing zijn cruciaal, blijkt uit het project. Met Valies Futur worden kinderen uit het lager onderwijs in contact gebracht met de zorgsector. En Landelijke Thuiszorg organiseert een reeks van masterclasses. We hebben binnen het Future Proof for Cure and Care project een masterclass ontwikkeld vanuit de thuiszorg. Dus een masterclass rond mentorschap in de zorg, waarbij wij ons eerste lijnsmedewerkers, onze verzorgenden die werken in de thuiszorg, gaan ondersteunen, zodanig dat ze op een goede manier de stagiairs die ze meekrijgen in de zorg op een goede manier kunnen begeleiden. Dat ze leren van hoe moeten ze die feedback geven, zodanig dat onze stagiairs in de zorg ook goesting krijgen om effectief aan de slag te gaan in de zorg. Want we hebben in de toekomst zeer veel helpende handen nodig. Ik hoorde net mevrouw Peters vragen dat je de ruiten zou kuisen en ik hoor u antwoorden nee, dat doe ik niet. Ja, en? Zou dat hier iemand van jullie op zo'n manier doen? Nee. Gelukkig. De bedoeling is ook om na te gaan welke opleidingen over de grenzen heen georganiseerd worden. Want we hebben moeten vaststellen dat de opleidingen wederzijds niet hetzelfde is. Verder is het natuurlijk ook de bedoeling van grensoverschrijdende arbeidsmobiliteit mogelijk te maken. Er zijn nog altijd een aantal barrières, drempels, en wij proberen die tot het minimale te herleiden. Het project Future Proof for Cure and Care heeft bewezen dat euregionale samenwerking concrete resultaten oplevert. Het project is zelfs een voorbeeld voor andere Europese lidstaten.